informatie over opgezocht, omdat ik daar nog nooit was geweest. En ik ga daarover een beetje een aantal dingetjes vertellen. Alright, dus ik heb ook een aantal triggers mee, zoals dit kaartje. Dat heb ik in een souvenirwinkel gekocht. Daar zie je daar heel veel souvenirwinkeltjes. En ook een tote bag. Ik had 2 tote bags gekocht, een lichte en een donkere. Voilà. En dan nog een zakje waarin de tote bag zat. Dus ik ga een beetje afwisselen, fluisteren in het Vlaams en een beetje triggers. Alright. Dus we zullen misschien starten met het te hebben over de verschillende vervoersmiddelen. Eens dat je aankomt in de luchthaven, bijvoorbeeld, dan zijn er verschillende mogelijkheden. En je kan de taxi nemen als je dat zou willen, maar het is wel vrij duur. Maar soms is het misschien gemakkelijker om een taxi te nemen. Het is te zien voor wanneer of zo. Maar je kan ook dus de bus nemen en de trein. En ik ging eigenlijk, ik ga lang verhaal kort maken, maar ik ging eigenlijk eerst de bus nemen. Er zijn heel veel mensen die vanuit de luchthaven gaan naar Rome Termini, naar het station. Dat is eigenlijk echt het centrum van Rome. En van daaruit kan je eigenlijk, zijn er goede verbindingen met andere bussen of weet ik veel. Dus ik wil wel zeggen, dat is echt zo het centrum, in het centrum van Rome. En de meeste mensen die gaan eigenlijk naar Rome Termini. En ik ging dat eigenlijk ook oorspronkelijk doen. En waarom was dat? Omdat de bus nemen is eigenlijk de goedkoopste optie. En als je de bus wil nemen vanuit de luchthaven naar Rome Termini, naar het station, kost het 6 euro. Dus eigenlijk is dat vrij goedkoop. Maar ik snap niet zo goed waarom dat ik dat eigenlijk ging doen. Want ik had al tickets gekocht. Maar het station lag eigenlijk zo een eentje van de Airbnb die ik had geboekt. Maar lang verhaal kort. Ik ging dus eigenlijk de bus nemen. Maar dan bleek de trein interessanter te zijn en dichter te zijn. Maar dus de bus is de goedkoopste optie. Dat was eigenlijk hetgeen wat ik wou zeggen. De bus is heel goedkoop. 6 euro kost het, dus dat valt vrij goed mee. Er is 1 halte maar en dat is het station van Rome, dus die reed op en af. Maar als je zo online googelt naar de reviews, dan is het soms mogelijk dat je moet wachten om de volgende bus te nemen. En er is qua wachten op de volgende bus, of hoe zeg ik het nu? Je moet soms wel eventjes wachten tegen de volgende bus er is. En ik had zo goede reviews gelezen en minder goede reviews. Maar de kans is er wel dat als je de bus wil nemen en er is heel veel volk en die hebben een ticket ook voor die bus om dat uur te nemen, dat er te veel mensen zijn en dat je dan moet wachten op de volgende bus. Dus dat is niet zo ideaal als je bijvoorbeeld 's avonds laat toekomt en er rijden bijvoorbeeld bijna geen bussen niet meer of zo. Dus dat is dan wel zo'n beetje vervelend. Maar als je veel tijd hebt of zo, dan is dat
flashback naar de vorige video die ik had gemaakt. Ik denk dat ik toen ook zo zei van... je hebt twee soorten... Oh, sorry, plantje. Je hebt twee soorten treinen, Leonardo Express. En ik denk dat ik toen ook zei van de gewone trein, zoals je bij ons hebt. Maar ja, ik weet niet hoe die trein heet. Maar dat is dus een trein zoals je bij ons hebt, met gewoon tussenhaltes. En die is goedkoper dan de Leonardo Express. Maar die trein reed ook naar het station van Rome. En dat is een stukje goedkoper dan de Leonardo Express. En ik had die gewone trein genomen. En ja, zoals ik zei, ik moest eigenlijk niet in het station zijn. Ik moest eigenlijk ergens anders zijn. En ik had toen ontdekt dat er treinen waren in Rome. I know, klinkt zo stom, maar ja, ik was zo eerst zo eigenlijk precies zo gewoon bezig met de bus. En dat dat het gemakkelijkste is. Maar eigenlijk, ja, is in sommige gevallen de trein een betere optie. En misschien ook soms dichter dan als je de bus neemt of zo naar het station, ja. Dus er is een mogelijkheid om een gewone trein te nemen. Die is met tussenhaltes, dus je bent wel wat langer onderweg, maar het is goedkoper. En mijn ticket kostte €8. En dus ja, ik was wel eventjes onderweg. Ik denk dat het zo een 40-tal minuten was op de trein. Met heel wat tussenhaltes. Maar ik vind dat dat qua prijs super goed meevalt. Want als je zo de prijzen vergelijkt met hier in België, dan is dat echt wel een heel verschil. Want ja, alleen €8 is eigenlijk echt niet veel voor 14 minuten op de trein te zitten, vind ik. Dus dat is wel een mogelijkheid. En ja, het leuke aan de trein nemen is als je het vergelijkt met de bus. Er kunnen niet zo heel veel mensen op de bus. En dat is een beetje het probleem dan dat er zou kunnen zijn, is dat je moet wachten op een volgende bus, omdat er zoveel volk is. En als je de trein neemt, ik denk dat er volgens mij van de gewone treinen, dat er volgens mij 4 rijden per uur. Dus dat is eigenlijk heel goed. Dat je dan eigenlijk niet zo lang moet wachten als je bijvoorbeeld de trein mist of zo. En ook ja, dat er mag nu bijvoorbeeld heel veel volk zijn die de trein wil nemen. Normaal gezien zal je wel plaats hebben, omdat de trein super lang is. En ook ja, er is gewoon veel ruimte om gewoon te zitten. Meer comfort dan op de bus, waar het zo allemaal dat je zo bijna op elkaar zit. Ik ben nu misschien een beetje aan het overdrijven, maar ik vind zo, ik persoonlijk vind zo, het is veel comfortabeler op de trein, omdat er gewoon meer ruimte is dan in de bus, dus, of op de bus. En dus ja, qua prijs valt het dan eigenlijk vrij goed mee. En als je bijvoorbeeld met de trein zou willen reizen, dan kan je vooraf een ticketje kopen online. Dan toon je gewoon jouw tickets op je gsm. Maar je kan ook daar op de luchthaven kan je een ticket kopen voor de trein. Maar dat is iets dat blijkbaar veel mensen vergeten, is dat je als je een ticketje koopt aan de automaten, het is zo als je naar het station wandelt, treinstation, zijn er 2 sporen of zo. En dus het is zo een klein treinstationnetje. En er staan daar zo van die automaten. En als je een ticket daar koopt, moet
mensen vergeten, want je moet eigenlijk eerst jouw kaart activeren en dan pas is hij geldig. Dus je moet hem eerst in een bakje steken en er staan er zo van die bakjes die je er dan kan insteken en dan is jouw kaart actief. Maar dat is blijkbaar zo niet echt degelijk of zo. En bij ons is dat ook niet zo. Dus het is een beetje een andere werkwijze. Maar als je een ticket koopt online, dan moet je dat niet doen. Dat is dan gewoon met je gsm tonen op de trein. Maar dus als je daar eentje wilt kopen, dan moet je hem eerst activeren via een pakje dat daar staat. Voilà, dus dat was het een beetje over de mogelijkheden qua vervoer. En ik zou nog mijn triggers vergeten. Er eventjes een trigger tussen gooien. Van een souvenirwinkeltje. Dus als je van plan bent om Rome te bezoeken en je kan niet zo goed tegen de warmte, dan stel ik voor om niet te gaan tijdens de zomer en gewoon een beetje vroeger te gaan in het jaar of een beetje later op het jaar, maar niet tijdens het hoogseizoen. Het kan daar wel echt heel warm worden en als je niet zo goed kan tegen de hitte, dan is het misschien nog een idee om een beetje vroeger te gaan of een beetje later op het jaar. Ik heb eigenlijk bewust gekozen om wat vroeger te gaan en niet tijdens midden zomer, omdat ik wist dat het voor mij te warm ging zijn. Want het kan daar zo echt wel 40 graden of bijna 40 graden worden. En als je daar dan wandelt, dan is dat echt wel pittig.
heel veel keuze waaruit je kan kiezen qua museums. Maar ja, ik zei het je, het Vaticaans museum staat er niet op. Dus dat is wel een beetje jammer, maar oké. En als je een pas koopt voor 2 dagen, dan kan je gratis 1 museum bezoeken. En kijk, hier vind je dan een rond plannetje. En het staat ook zo de belangrijkste informatie erop. En ook een aantal adressen van infopunten. Voilà, dat is een handig rond plannetje. En hier zie je ook, denk ik, op de achterkant zie je waar dat de metro's rijden. Dus dat is wel heel handig. En zo'n pas kan je kopen op de luchthaven. Ik denk dat zo Terminal 3 is of zo, waar je zo'n pas kan kopen. Maar er zijn heel veel infopunten verspreid in het centrum of er rond, waar je ook zo'n Roma-pas kunt kopen. En je kan dat ook heel makkelijk online vinden waar dat die infopunten zijn. En dus met dit kaartje kan je gebruik maken van het openbaar vervoer. Dus onder andere de bus en de metro. En ik moet wel zeggen, dus ik was daar niet tijdens het hoogseizoen. Maar de bussen zitten heel vaak bomvol. De meeste bussen die ik had zien passeren zaten echt supervol. Dus dat is wel niet zo heel leuk. Maar een andere mogelijkheid is dat je, ja, moest het bijvoorbeeld zo zijn dat je dan de metro kan nemen. En dat was iets dat ik toen had gedaan. Ik had het Vaticaans museum bezocht en dat ligt niet in het centrum. Maar er is wel een hele goede verbinding met de metro naar het Vaticaans museum. En ja, de metro's reden daar echt op en af. Gelijk om de 3-4 minuten zijn er daar metro's de hele tijd. Dus dat is wel heel handig als je hem mist of als het ook bijvoorbeeld druk is, dat je dan de volgende neemt. Dus het is ook wel druk op de metro. Maar er is wel meer plaats dan dat je hebt op de bus. Dus dat is ook wel nog ja, een optie. Als de bus wat te vol is, dat je misschien de metro kan nemen. Dus voilà. Ziezo. Oké, en als we het dan hebben over museums. Als je het Vaticaans museum wil bezoeken, dan zou ik zeggen, ga in de ochtend. Ga als een van de eerste. Ga niet tijdens de middag. In de namiddag, want het is daar zo druk. Maar echt niet normaal. En ik had al zo ja, reviews gelezen van dat er mensen zeiden van ja, beter in de ochtend. Dus ik was wel op dat vlak dan ja, voorbereid of zo.
Er zit hier een papiertje in. Dus van drukte gesproken, als je een museum wilt bezoeken, of ja, gewoon je wilt even ontsnappen aan de drukte, want in het centrum is het ja gewoon heel druk, is de markten van Trajanus misschien wel een goed idee om iets te bezoeken als je op zoek bent naar een beetje rust in het midden van de chaos en de drukte, want het kan daar wel op bepaalde momenten doorheen de dag ja, heel druk zijn. En de markten van Trajanus ligt eigenlijk in het centrum. Het is zo wel dichtbij van het Colosseum. In het centrum eigenlijk echt ja, op de plaatsen waar zo, of op de plek waar het in die buurt vrij druk is. Het ding is dat op het moment dat ik daar was het super druk. Er was echt heel veel volk. Maar het ding is dat museum zit zo precies een beetje, ja, ik heb de indruk zo een beetje verborgen. En waardoor dat er eigenlijk mensen het niet doorhebben dat er daar een museum is. Ik denk dat dat er deels een beetje mee te maken heeft dat het niet zo echt opvalt. Want je moet eigenlijk ja, eerst zo naar beneden wandelen of zoiets. Het is gewoon, het valt niet zo super hard op of zo, heb ik de indruk. Maar het is wel een heel mooi museum. En ik was echt enorm verrast van hoe rustig het daar was. Dus ja, ik had in de namiddag geweest. Dus het was daar overdag, ja, gewoon, ik zei het, in het centrum heel druk. Maar in het museum zelf waren er maar, ik denk, een vijftal mensen dat ik had gepasseerd. Dus dat was echt heel leuk om zo eventjes zo in die rust te komen. Dus dat was echt heel fijn. Dus ja, er was echt niet veel volk eigenlijk. Wat ik zo heel, ja, ik vond dat zo. Maar dus ja, ik denk dat het deels komt omdat het zo een beetje verdoken zit of zo in de straat. En dat je er dus ja snel voorbij wandelt en dat je niet echt door hebt, denk ik. Maar de Marten van Trajanus, dat is eigenlijk of dat was vroeger een heel groot winkelcomplex. En dat is zo gelijk precies ja, een halfvormige cirkel. 5 verdiepingen, waarbij dat je van onder de winkel zat. En dan de verdiepingen daarboven waren allemaal kantoren. Ik kan er gewoon nog ja, rond wandelen en het is zo een heel mooi uitzicht. En dan, je hebt daar dan een museum daarbij dan eigenlijk. En daar ja, vind je dan zo beeldhouwwerken en restanten en ja, reconstructies van de keizer Flora. En het winkelcomplex werd toen ja, gebouwd ten tijde van keizer Trajanus. Vandaar Marten van Trajanus. En het is wel heel mooi, interessant en imposant om te zien. Dus het is wel zo een museum die ik wel aanraad. Maar het is niet omdat het daar ja,
het park van Villa Terronia is die wel een goed idee. Want het is echt wel een heel mooi, gezellig parkje. Alright. En ja, wat dan nog? Misschien, ik vergeet echt mijn triggers. Ja, sorry. Ik ben zodanig aan het babbelen dat ik het zou vergeten. Dus ja, nog iets dat ik zou aanraden is een restaurant. Een gezellig restaurantje. Ik had voordat ik op reis ging zo'n beetje online gegoogeld naar restaurants. En ja, zo'n beetje naar de reviews gekeken. En ik had dan eentje tegengekomen dat mij wel leuk leek. En dat de reviews ook wel heel goed waren. En dat restaurantje, ik heb er een visitekaartje van. Is dit? Hopelijk zie je het goed. Het restaurant heet Iari di Vino. En het is een restaurantje. Eigenlijk echt zo in het centrum eigenlijk. En het zit zo precies een beetje verdoken. Maar het is echt een heel gezellig restaurantje. En er is heel veel plaats om buiten te zitten. En ik vind qua prijs dat het daar wel vrij goed meevalt. Ik had een lasagne gegeten en dat kostte 14 euro. Dus ik vond dat wel nog vrij goed meeviel. Als je iets wilt drinken, water, dat is daar wel vrij duur. Dat is 3,5 euro voor water. Dus dat is wel een beetje aan de dure kant. Maar ja, als ik het zo samenrekende, dan vond ik dat dat wel nog vrij goed meeviel. En ja, in dat restaurantje kan je verschillende dingen eten, ook pizza en zo. Maar de lasagne is wel eentje die ik aanraad om iets te eten als je daar in de buurt bent. En je moet ook niet zo lang wachten op het eten, zelfs als het zo vrij druk is, valt het wel nog goed mee eigenlijk. Iari di Vino heet het. En op de achterkant het rond plannetje waar het restaurant zich bevindt. En ja, het is echt heel dicht van het Colosseum. Dus het Colosseum is echt zo in het centrum van Rome. Dus voilà. Voilà, ziezo, dit waren de tips, weetjes die ik wou meegeven en een aantal leuke adresjes. Ik hoop dat je de video leuk vond en dat je het ontspannend vond. En sorry dat de